Op kleerlichte middags om een uur strijden belt een onbekende vrouw om bij vrouw Boonstra. Ze zei dat er lekkage is in de flat. Water, boven allemaal water. Ik dacht, je is je bien. Boven. Zag je het mee ook. En nou ja, toen moesten we naar de keukentas. En toen naar de kastjes. Jullie dit ene kastje iepen en ik die dat door iepen. En beide ze als ik in het kastje zei, maar je zei er haast net in zien. Dus ik moest erin zien als er water in weer. Je rullet je die door hoor. Als die techter je heen kan. Dus dan kon ik niet het zien. Als je naar mij ween. Wat dacht je toen? Toen dacht ik van dit klapt het net. Ik zei ik wil je wij. Ik zei ik wil je net langer meer in de keuken blijven. Ik ga je een lekkage. En nou toen waren ze me voorbij. En toen gingen we nog voort. Gelukkig mist vrouw Boonstra niet, maar ze is botskrokken. Nevens de politie komt deze wijze van insloeping hield iets vaker voor. Vlinier wie in het 40 geval, dit hier liep het nog slimmer te worden. We hebben in januari een 15-tal meldingen gehad van dit soort gevallen. Dat betreft in Burgum, Iserhuisterveen, in Jereveen, in Jouweren, in Lemmer hebben we het gehad. En het gaat toch elke keer wel weer om dezelfde mensen, maar dezelfde signalementen. Om wat voor mensen gaat het? Het gaat toch hoofdzakelijk om vrouwen, met een getinte huidskleur en zwart hier. Wat adviseren jou de mensen, oudere mensen, als er een vreemde voor de deur staat? Nou, in ieder geval de deur net iepen, want je gaat net een afspraak met deze. En maak jezelf van jezelf heel duidelijk maar wie je afspraken maakt. Vrouw Boonstra is intussen alweer van de schrik bekaam. De squaddels zie ik op door. Voordien in de zaal de jongens, maar vannacht net. En ik heb vannacht goed gesliept. Dus...